Zeer in deze video heb ik het over dat Sony, oftewel PlayStation, de Firewalk Studios zeg maar sluit. Dus oftewel shut it down zeg maar. Dat zijn de makers van Concord. Dus die game die niks was geworden. Firewalk is Sign of the Last Time. Firewalk begon with an idea of bringing the joy of multiplayer to a larger audience. Along the way, we assembled an incredible team who were able to navigate a growing new startup into a team. During the global pandemic, Firewalk was founded in 2018 and was very small for its first couple years, only entering full production in 2022. Build a new customized next generation FPS engine in Unreal bedoel ik 4 en 5. Leveren top tier gameplay, feel, beautiful world and a permanent 60 fps technical experience on stable and scalable backend on PS5 en PC. Hundreds and thousands of thousands of players in our beta. Mass and expansion integration will remain technical and permanently test and ultimately ship and deliver a great FPS experience to players even if it landed much more narrowly, we know that aspect that's hoped against a heavily consolidated market. We took some risk along the way, varying aspects of cards, battlers, and fighting games with first-person shooters. And although some of those and other aspects of the IP didn't land as we hoped, the idea of putting new things into the world is critical to push the medium forward. Then at Firewalk and the level in individual craft is truly world class, and teams within Sony Interactive Entertainment and across the industry will be fortunate to work with them. Please reach out to Recruition, video aspect. Have listened you for inquiries and thank you to all the very many teams, partners and fans who support us along the way. See you in the Stampest, Firewalk Studios. Ja, dit is dan de transmission. Ja, ik was ook even naar de website gegaan. Maar die is nou nog op. Ik denk dadelijk niet meer, maar die is nou nog, zeg maar, dat het live is. Ja, maar zeg maar de makers van Concord en van Concord was gewoon een probleem omdat het leek te veel op Overwatch eigenlijk. Dat was gewoon het probleem, daar heb ik ook al in die video over gehad. En ja, dat is die studio neerhoren, zeg maar shutting down, dus dat is die dicht, dat is die sluiten. Dat is even het woord waar ik zocht, maar dat is die sluiten, dat is op zich wel logisch. Want ze hebben een andere bedrijf gevonden, zeg maar, om een nieuwe FPS te maken, dus een nieuwe first-person shooter. En dat was waarschijnlijk Bungie. Want ze zijn in ieder geval in geleakt documents zijn ze al bezig met een nieuwe game. En dat wordt ook een FPS, dus first person shooter. Ik denk dat ze gewoon achter kwamen van we hebben Bungie en dat kost niet zoveel als dit bedrijf, zeg maar. Dus ik denk dat ze daarom gewoon dit bedrijf hebben gesloten. En Bungie is van Destiny 2 en Destiny 1 natuurlijk. Dus ik denk dat ze daarom gewoon hebben besloten om dit te sluiten. En Concord, wat jullie al wisten natuurlijk, het. In ieder geval, als je de vorige video hebt gekeken, het maken kostte 8 jaar. En ja, het kost al meer dan 2 miljoen.
En er waren ook heel veel mensen, zeg maar, omdat die pest die liep natuurlijk af, want ze gingen ermee stoppen, want er zat ook een Battle Pass natuurlijk weer in. Er waren heel veel mensen die van de klif af sprongen om heel vroeg te levelen. Want er was een game modus en het maakte niet uit of je win of verlieste, want je kreeg sowieso XP. Ja, ik snap niet waarom mensen dat deden, want de server ging toch aan me toch. En ik dacht, nou, op eBay kijk dat de game nog voor heel veel geld, zeg maar, online staat. En ook want het spel is ook een speciale controller. Met zeg maar de Concord branding erop. Dus met de Concord ja, custom zeg maar, een soort van stickers en zo. Van die game Concord. Dus die zou ook wel voor een paar honderd euro denk ik worden verkocht. Ja, en nu gaat dus de studio dicht. Ja, het was wel te verwachten, ja. Ja, dus dat studio dicht met, maar ik dacht van ja, ze hebben Bungie. En die maakt ook al first-person shooter games, dus ja. Is voor mij ook niet echt nodig om middelen te hebben, misschien. En voor mij hadden ze dit misschien zelfs wel voordat ze Bungie hadden overgenomen. En ja, anders weet ik niet waarom ze deze dan later hebben aangemaakt. Misschien wou Bungie die Concord maken of zo'n game, soort game. Maar ja, ze zijn er wel mee bezig, dus nou misschien opeens wel. Ik weet niet wat daar de reden van is. Alleen ja, ik denk gewoon dat het beste gewoon. Ja, ze kunnen wel een first-person shooter gaan maken, maar je moet misschien die geld vervragen en een Battle Pass en zo erin doen. Want ja, de meeste spelen al Fortnite of Call of Duty of zo, zeg maar. Dus ja, de kans is heel klein dat ze dan als ze al 60 euro of meer voor de game hebben betaald, dat ze dan ook naar de Battle Pass en zo halen. De kans is gewoon heel klein, omdat voor Call of Duty hebben ze misschien niks betaald en voor Fortnite al betaald ze al helemaal niks om aan te schaffen. Maar ja, we gaan het zien. En ja, ik zal de link stuk achterlaten in de beschrijving, zeg maar deze post. Die staat dus op X. En de website zelf. Ja, ik zie niet hier iets staan, misschien maar nieuws. Nee. Nee, staat hier niks nieuws. Ik weet ook niet waarom hier niet staat dat ze, zeg maar, shutting down. Dus dat ze niet meer verder gaan. Dan zie ik hier nergens in terugkomen. Misschien komt dat nog op te staan, ik weet het niet. Maar ik zie het er nou echt alleen op X staan. Maar ja. Dit was het in ieder geval voor deze video. Ik hoop dat je het leuk vond en vergeet niet om te liken en te abonneren.